governo para a geração 10 de abril para ano 2024. Nós está claro para iniciar e o tema que o elaborar a kennismesi missão de conhecimento. Com você não permisso, nós está switch rato na holandês, para assim aqui nós podemos começar nossa conferência de prensa. Een warme welkom aan zijn excellentie minister Robert Dijkgraaf, zijn excellentie minister Andy Cruz. Gedurende deze gezamenlijke persconferentie zal eerst minister Andy Cruz het woord gaan voeren, vervolgens minister Dijkgraaf. Ik draag het woord nu over aan minister Andy Cruz. Bedankt Sandra. Goedemiddag, minister van Onderwijs, Cultuur en Wetenschap, collega Robert Dijkgraaf. Delegaties van Nederlands, Aruba, Curaçao, Sint Maarten en Bonaire, die op Aruba aanwezig zijn voor de kennismissie, persleden en ieder die ons volgt op een of andere platform. Ik verwelkom nogmaals minister Robert Dijkgraaf van harte op ons eiland voor de tweede keer. Onze eerste persconferentie die we samen deden was meer dan een jaar terug op 18 januari 2023. Ik heb een kleine onderzoek naar gedaan hoor. De kennismissie die deze week 9 en 10 april op Aruba en 11 en 12 april op Curaçao plaatsvindt, brengt experts bij elkaar van Sint Maarten, Nederland, Curaçao, Bonaire en Aruba om samen te werken aan het mbo en hoger onderwijs op de eilanden. De vraagstukken die behandeld worden zijn voor ons allen relevant. Topics als aansluiting van het onderwijs op de arbeidsmarktbehoefte, die bij ons bekend staat als PEL, de mobiliteit van studenten Koninkrijk profijt van kunnen hebben. Behalve de beleidsmatige zaken wordt in een werkconferentie die separaat plaatsvindt in Curaçao morgen en overmorgen met studenten van de eilanden en van Nederland gesproken over de aansluiting tussen het onderwijs hier en in Nederland en worden ervaringen uitgewisseld. Belangrijk, tijdens alle gesprekken is na te gaan wat er werkt en wat niet werkt en waar we andere oplossingen voor moeten bedenken. Er is nog veel te doen, maar de constructieve overleggen tijdens het vierlandenoverleg onderwijs, tussentijdse fysieke bijeenkomsten als die van deze week en het verduurzamen van gemaakte afspraken maken het studenten een breder aanbod van mbo en hoger onderwijs krijgen en de toegang tot het volgen van onderwijs verhoogd wordt. Dit is de afgelopen 2,5 jaar die wij met minister Dijkgraaf hebben mogen samenwerken altijd het motto geweest. Terugkijkend naar de periode wil ik minister Dijkgraaf danken voor de werkwijze, het constructief meedenken en het erkennen van soms moeilijke situaties waar de landen in het Caribisch gebied zich bevinden. We hebben in een relatief korte tijd mooie resultaten kunnen bereiken dankzij uw commitment. Behalve wat wij tijdens de kennismissie deze dagen nog allemaal gaan bereiken, wil ik nog enkele mooie resultaten adresseren. As we speak vindt er een onderzoek plaats ten behoeve van de Human Capital Planning voor het onderwijsveld in het Caribisch deel van het Koninkrijk. Het samen opleiden en professionaliseren van leerkrachten voor het primair onderwijs is gaande. We hebben in september 2022 op Aruba een grote werkconferentie georganiseerd, gericht op het verbeteren van het studiesucces van jongeren en werken aan het verschillende afspraken die toen gemaakt zijn, ook een product van de vierlandenoverleg. Er is een kader opgesteld voor examen, samenwerking en deze afspraken worden nageleefd. Op het gebied van taal vinden er gezamenlijke activiteiten plaats. We hebben een stimuleringsfonds, investering van 1 miljoen euro voor de periode 2024-2028. We hebben een mobiliteitsfonds, een andere investering van 1,2 miljoen euro 2024. Studenten kunnen reeds op de eilanden een burgerservice nummer aanvragen, wat het inschrijvenproces, zodra ze in Nederland zijn, versnelt. Volgens mij wordt het eerste BSN aanstaande vrijdag aan een student in Curaçao aangeboden. Dat gaat misschien mijn collega straks meer erover.
Dus de positieve resultaten en succes op het gebied van de vierlanderoverleg zijn er veel en praten voor zichzelf. En om te sluiten hiernaast zijn we op volle toeren bezig met het uitwerken van de aanbevelingen van het doorlichtingsrapport wat betreft dataregistratiesysteem, taalbeleid, zorg, infrastructuur van gebouwen, moderniseren van de landsverordeningen van het onderwijs, maken van een accounten- en verantwoordingsprotocol die al klaar is, begunstigdsbeleid en het structureel recht trekken van de normbedrag met een bedrag van 6,4 miljoen per jaar. En ook de salarisstructuur van de docenten. Dus om een paar te noemen, dus er wordt hard gewerkt ten goede van het onderwijs in het algemeen. Ik wil namens de regering van Aruba nogmaals mijn speciale dank uitspreken voor het zeer prettige en respectvolle samenwerking en wens de heer Dijkgraaf het allerbeste toe. Ik draag het woord over en straks, als er mogelijke vragen zijn, zou ik dit in papiermento beantwoorden, zodat het volk dat makkelijker zal kunnen volgen. Bedankt minister Andy Cruz voor uw bijdrage en ik draag het woord nu over aan zijn excellentie minister uit Nederland, de heer Robert Dijkgraaf. Geachte minister Cruz, beste Andy, dank voor de warme woorden. Het warme ontvangst. Het is een groot genoegen om hier voor de tweede keer op Aruba te zijn. En ik wil u ook bedanken voor de afgelopen jaren waar we op een hele bijzondere, directe manier hebben samengewerkt. In het vierlandenoverleg, maar ook bilateraal tussen Nederland en Aruba. En ik heb u leren kennen als een groot voorvechter, een pionier voor onderwijs, voor onderzoek. En daarmee ook voor de meest betrouwbare bron van optimisme en vooruitgang, wat het investeren is in onze jonge mensen. Ik heb die overleggen enorm veel gewaardeerd. En ik voel met deze kennismissie dat we eigenlijk de samenwerking naar een volgend niveau weten te brengen. Want ik ben hier samen met vertegenwoordigers van Nederlandse mbo-scholen, hogescholen, universiteiten, wetenschappelijke instituten zoals NBO en de Academie van Wetenschappen, om nu ook te zorgen dat de contacten tussen de onderwijs- en onderzoeksinstellingen, en die doen uiteindelijk ook het echte werk, om die te verstevigen. En daarmee, denk ik, bereiken we een volgende fase in onze prachtige samenwerking op het gebied van onderwijs en onderzoek tussen Nederland en de landen in het Koninkrijk en het Caribisch Nederland. En we werken daar heel lang aan. U heeft net gerefereerd hoeveel concrete stappen we hebben kunnen zetten. Die intensieve samenwerking met Aruba, maar ook met Curaçao, Sint Maarten en het Caribisch deel van het Koninkrijk, waar we zulke diepe historische banden mee hebben, is essentieel, denk ik, om verder uit te werken. Eerst was het vooral gericht op de uitwisseling van studenten, maar ik voel dat we nu echt zijn gekomen met het uitwisselen van ideeën, het uitwisselen van curricula, het uitwisselen van kennis. En daarmee is het ook zo belangrijk dat de kennisinstellingen allemaal bij ons zijn in dit bezoek. Een heel intensief bezoek, 2 dagen op Aruba, die nu aan het afsluiten zijn, gevolgd door ook nog 2 dagen op Curaçao. U heeft er al gerefereerd, de afgelopen jaren hebben we een aantal grote stappen kunnen zetten, met mooie initiatieven. Ik ben zelf ook trots op de Koninkrijksbeurs, een middel voor studenten om voor kortere tijd, van 2 tot 6 maanden, een bezoek aan een ander land in het Koninkrijk te kunnen effectueren. Dat is niet alleen maar voor studenten in het hoger onderwijs, maar ook voor mbo. Ook stages kunnen daar een onderdeel van zijn. Dat was echt een missing link in het netwerk wat we met elkaar bouwen. Dat hebben we kunnen regelen. U noemde al het BSN. Ik denk een mooi moment inderdaad om vrijdag dat eerste BSN-nummer over kunnen dragen. Het klinkt als een klein iets, maar het kan een enorme barrière zijn voor studenten. Het is ook heel goed dat we dit element op ons boodschappenlijstje hebben af kunnen tikken. Het is heel belangrijk dat alle goede overleggen die we hebben gehad, dat we die bestendigen en dat we die structureel maken. En dat gaat het beste door het eigenlijk in handen te leggen van de onderwijsinstellingen. Het feit dat ze hier zijn, zowel op Aruba als in Nederland als van Curaçao en Sint Maarten en het Caribisch deel, Caribisch Nederland, betekent dat zij nu een heleboel vervolgstappen kunnen maken. We hebben een aantal mooie gesprekken gehad deze 2 dagen. We hebben gesproken over de aansluiting van het onderwijs op de arbeidsmarkt. Ik denk dat dat ook een onderwerp is waar alle 4 landen mee worstelen.
Niet alleen de arbeidsmarkt van nu, maar ook de arbeidsmarkt van de toekomst. Hoe krijg je meer studenten geïnteresseerd in techniek, in de zorg, in de bouw, allerlei terreinen die onze landen, denk ik, waar we heel erg het menselijk kapitaal nodig hebben. Er zijn echt nog wat stappen te zetten. Ik vond het heel mooi dat we gisteren een intensief gesprek hadden over de BBL-variant in het MBO. Eigenlijk grotendeels aan het werk gaan en daarnaast ook nog studeren. Ik denk dat het ook heel erg de toekomst kan zijn. Ook voor die studenten die nu afhaken, die niet uiteindelijk op het onderwijsniveau komen waar ze zouden moeten komen. We hebben ook gesproken over de flexibilisering van de opleidingen. Duaal studeren, deeltijd studeren, studeren zeg maar gedeeltelijk, misschien hier gedeeltelijk in Nederland. Ik voel dat er heel veel mogelijkheden zijn, meer mogelijkheden die we op die menukaart van mogelijke studies, vormen kunnen gaan toevoegen. En dat kunnen we ook heel mooi in gezamenlijkheid doen. We hebben ook gesproken over studentenmobiliteit vanochtend. Alle vormen van mobiliteit. Ook heel bijzonder om te horen van Nederlandse studenten die hier komen en ook een hele bijzondere ervaring hebben. Want ook daar geldt, denk ik, dat we dat zoveel mogelijk symmetrisch moeten behandelen. En we hebben vanmiddag ook gesproken over ons verleden. Wat ingewikkeld is, maar heel rijk is en voedend is. Ook over het slavernijverleden. En ik vond het ook heel mooi om vandaag aan te kondigen dat we een programma hebben gestart met de Universiteit van Aruba, de Universiteit van Curaçao, de Universiteit van Sint Maarten en de IPA, om meer onderzoek te doen naar dat verleden. Een leerstoel, een gedeelde leerstoel, en waar we ook heel nadrukkelijk met het betrekking van IPA ook kunnen kijken hoe we meer kennis over dat verleden ook kunnen brengen in onze curricula, in het onderwijs. En ik denk dat dat onderwijs zoveel mogelijk up-to-date moet zijn. Dat is weer een dilemma, denk ik, wat wij beide als ministers van Onderwijs delen. Dus ik vind het weer een enorme rijke ervaring. Ik denk dat we soms vergeten, ook al zijn er grote verschillen tussen ons landen, dat als het onderwijs betreft, dat we veel meer overeen hebben dan we denken. Sommige van de uitdagingen delen we, maar ik denk belangrijker, sommige van de oplossingen delen we. En hoe mooi is dat om deze weg vooruit te gaan. En wat ik hoop, wat ik heb geleerd in de afgelopen 2,5 jaar, hoe belangrijk het is met alles wat we doen, te denken aan het Koninkrijk. We zijn beide lid van het Koninkrijk, dat is een hele betekenisvolle band. Betekent dat we in onze eigen beleid continu aan de ander moeten denken. En ik voel van de grote uitdaging en de grote opdracht die er ligt, om diezelfde instelling die wij gezamenlijk zo mooi tot vorm hebben gegeven, dat ook bij de bestuurders, bij de docenten, bij de studenten, dat we dat gevoel moeten overbrengen. Dat ze eigenlijk iedere dag zich realiseren wat een enorme rijkdom is om onderdeel van het Koninkrijk te zijn. En uiteindelijk, denk ik, is onderwijs en onderzoek cruciaal om die stap voort te maken. En hoe mooi dat wij ook gezamenlijk daaraan hebben kunnen werken. Bilateraal en in het vierlandenoverleg. Ik denk dat we trots kunnen zijn over wat we hebben bereikt. Er liggen ook nog hele mooie uitdagingen voor ons. En ik denk dat we met deze kennismissie, ik in ieder geval voel dat mijn liefde, ook voor Aruba en al het moois wat hier gebeurt, dat ik die over kan brengen aan alle Nederlandse onderwijsinstellingen en dat ze op dezelfde manier doorgaan zoals ik. De enorme hartelijke samenwerking. En ik moet zeggen ook de voortrekkersrol die Aruba, maar die u ook persoonlijk, minister Kroes, hierin heeft laten zien. Het leiderschap wat u heeft getoond om deze onderwerpen verder te brengen, wordt zeer gewaardeerd. Bedankt. Dank u wel. Dank je. Bedankt minister Dijkgraaf voor deze belangrijke bijdrage. We gaan nu over. Nu is er gelegenheid om enkele vragen te kunnen stellen. Maar als wij geen vragen heeft, dan gaan we meteen naar het slotwoord. Het is helemaal duidelijk. We beginnen dan met minister Dijkgraaf. Ja, het is een groot genoeg om hier weer te staan. Ja. Naar
dat we daar met veel plezier bij stil kunnen staan. En we zien natuurlijk nog veel uitdagingen voor ons, maar ik denk dat die uitdagingen in goede handen zijn. Dus nogmaals dank voor het warme ontvangst. Ook namens alle leden van de kennisdelegatie die zich zeer welkom voelen hier op Aruba. Deze ervaring denk ik met zich meenemen naar Nederland toe. En veel dank en succes ook voor al uw pogingen om het goede werk te doen voor het onderwijs hier op Aruba en binnen het Koninkrijk. Bedankt minister Dijkgraaf. Ik draag het woord nu over tot een slotwoord van minister Andy Cruz. Bedankt Sandra. Dank je minister Robert Dijkgraaf. Dit bewijst, de resultaten bewijst eigenlijk hoe belangrijk de samenwerking is tussen de landen. Ik moet even zeggen, dankjewel voor uw brede samenwerking en de bereidheid om elkaar te helpen. Ik moet het echt benadrukken. Laten wij steeds samen blijven denken hoe we betere kansen aan onze koninkrijkskinderen kan bieden. En hoe we onderwijs steeds zal kunnen verbeteren en waar Nederland een belangrijke rol zal kunnen spelen. Dankjewel en ik wens je heel veel succes in de toekomst. Bedankt. En zo zijn we aan het einde gekomen van deze gezamenlijke persconferentie. Ik dank minister Dijkgraaf en minister Andy Cruz voor hun bijdrage. Ik dank u voor uw aandacht. En we wensen minister Dijkgraaf met delegatie zometeen een prettige reis naar Curaçao toe. Masha danki, te de un próximo oportunidad.